Wat doet hij hier? Demonologie. Heb je daar ooit van gehoord? Ik niet. Oké. Ik werd wakker. Eerst was ik bij een hut. Nou, Sandy, zo snel mogelijk terug. Vertel me, wie is het? Wie is het? Jij blijft hier zitten en ik ga meteen op zoek om jou te bevrijden, Jan. Jan, doe rustig aan. Welkom bij een nieuwe Birko in Mindtopia. Wat gaat er gebeuren met Jan? En weten we inmiddels al meer over hoe we van Umbres kunnen afkomen? Jullie gaan het zien. Veel kijkplezier. Oh, ik ben eindelijk in Wastelands bij de stad. Snel naar Delvin. Ik heb echt zijn hulp nodig. Hey, Delvin. Hey, Remco. Hoi. Yo, ik heb een beetje een rare vraag. Je kent Jan wel, toch? Ja, die ken ik wel. Ja, heb jij hem laatst nog gezien? Nee, eigenlijk niet. Nee, oké. Okay. Ik zal je vertellen wat er met je gebeurd is. Echt, je gelooft het nooit. Je hoort het al om stem. Ik ben helemaal in paniek. Een of andere demon heeft hem overgenomen. En hij begint helemaal zwart te worden. En hij doet eng. En hij heeft geen controle meer. En ik word helemaal gek. En toen vond ik met Sandy een boekje in een kerk. En toen lazen we erin dat we hem moesten omleggen. En dan zou Jan gered zijn. Dus ik denk, wat? Omleggen? Ja, het is heel bizar. Maar wat die demon dus doet, hij neemt zeg maar een lichaam over of zo. En dan verandert hij dat lichaam langzaam in een zwarte vlek of zo. En vervolgens is die weg of zo. En dat wil ik dus voorkomen. En de enige manier om dat te voorkomen is door hem om te leggen. Althans, je schiet de demon terug. En er is zeg maar 50% kans dat Jan dan weer terugkomt. Jee, goed idee hè? Mag ik je wapen lenen? Ik vind het wel een rare vraag, maar ik moet jou ook nog wat vertellen. Laatst bij het opbouwen van Wastelands kwam ik een hele rare plek tegen. Een beetje eng is het. Ik durf eigenlijk niet zo heel goed alleen heen. Dus ja, maar Delvin, dat doen we straks wel of zo. Ik hoef dat nou niet. Ik moet dat wapen. Hij zit opgesloten in mijn kantoor, man. Ik heb hem opgesloten en ik moet hem gewoon nu er een einde aan maken. Want anders gaat het niet goed komen, man. Dus ja? Heb je hem nu nodig? Ik heb hem nu nodig. Oké, alsjeblieft. Als je hem vanavond maar terugbrengt, oké? Ja, komt goed. Echt, je bent een held, Delvin. Je bent een held. Oké, men zal jouw naam kennen. Oh shit, ik viel er bijna af. Oké, snel terug naar Gredel. Hey, Manik. Huh? Hey, Sandy! Sorry, ik zal even wat aantrekken. Hey! Hi! Kom even binnen. Ja, dank je. Ja. Wat is er aan de hand? Ja, ik wilde je graag over iets spreken. Mij spreken? Oké. Waarover? Ja, je kent toch wel zo'n witte gast? Nou, nee, die ken ik niet. Nee, nope. Niet? Die wil ik niet kennen, bedoel ik eigenlijk. Ja, maar je moet me helpen. Ik bedoel... Hoezo? Wat heeft die mafkees nou weer gedaan? Nou... Jij weet daar meer over. Ik weet dat hij niet zo'n goede dingen doet, maar... Wat heeft hij... Ja, wat moet je van me? Ik wil er helemaal niks mee te maken hebben, dus... Ja, maar je moet me helpen. Ik bedoel, Remco deed al raar en Jan doet ook al raar en... Je moet me gewoon meer vertellen over hem. Wat Remco doet kan me helemaal niks schelen. En die witte jongen, ik wil er gewoon niks mee te maken hebben. Ga alsjeblieft weg. Ga weg! Alsjeblieft, Marnik. Toe, je moet me helpen. We lopen in gevaar. Oké, omdat jij het bent. Maar wat moet je van hem weten? Wat denk je dat ik wel weet van hem en wat jij niet weet? Nou, waarom doet hij zo raar? Nou, dat weet ik ook niet. Ik weet alleen dat hij nogal stomme dingen doet voor iemand. Hij doet in opdracht van, doet hij meestal iets... Verkeerd, zal ik maar zeggen. Waar heb je hem laatst gezien? Gradle. Nee, iets met Monopoly. Poly. Yes. Nee, ik weet het niet meer. Iets met Monopoly. Monopoly. Ik weet het niet meer. Zoiets. Ja, daar heb ik toch niks aan. Ik weet het ook niet. Nou, toch bedankt. Oké. Ik kan je verder ook niet helpen. Nou, dan veel succes! Dankjewel. Veel succes! Doei.
alles kapot. Laat ik gaan naar een ander kantoortje. Oh yes, ik heb eindelijk het wapen van Delving. Oh, Morion! Oh, ik heb een verrassing voor je, Morion. Ik heb een verrassing voor... Wat? Maar dit kan toch helemaal niet? Mijn hele kantoor is één grote puinzooi. En raampjes weg. En het ergste is... Waar is... Morion? Oh, nee. Dit is niet goed. Oh, man. Ik dacht al dat het niet goed genoeg zou zijn. Met het opsluiten. Oh, en ik had het nog zo gecheckt. Oh, shit. Wat ga ik doen? Dan maar naar Cindy als eerste of zo. Die zal wel bij Manik zijn. Oh man, waarom moet dit nou weer gebeuren? Oké, Cindy. Snel naar binnen voordat iedereen ons hoort of die demonen. En dan denken ze dat we gek zijn en dan zijn wij de Sjaak als... Ja, medewerkers of zo, weet ik veel. De trap op. Oké. Okay. Zeg, Cindy, wat... Wat doe jij hier? Pak de wapen. Schieten! Ja, oké. Jan. Ja, wat is er gebeurd? Wat deed je dat? Ja, waarom deed ik... Wat doe jij nog raar, man? Jezus. Weten we zeker dat Morion hier niet in zit? Hallo? Wie? Wie is dat? Niks bijzonders. Nee. Oké. Okay. Nee, fijn dat het goed met je gaat. Je viel namelijk van de trap, zeg maar. En toen ben je... Je donder van de trap en toen hebben we je boven gelegd en toen in één keer werd je wakker en nou doe je er een beetje raar. Maar maakt niet uit. Ik zal je even uitlaten. Want ik was even met Senia aan het praten toen... Ja, maakt niet uit. Kom. Kom ik hier? Waar is dit? Ja, dat maakt niet uit. Dat komt helemaal goed. Jan, succes met je bedrijfje. Ik spreek je later. Yo! Jezus, goed. Dat was... goed... Nou ja, goed eronderuit geluld. Hey, toen hij bijkwam, dacht ik in één keer... Wacht eens even. Delphin, die zei me nog iets. Toen ik in paniek was, iets met een... Hij had iets gevonden in Wastelands of zo. Dus misschien er zit wat waard om daarheen te gaan. Ik moet sowieso dat wapen nog terugbrengen, dus ja. Ja, prima. Laten we er naartoe gaan. Oké, okay, super. Nou, ik zou zeggen naar jou. Oké, okay, nou Cindy, we zijn er eindelijk. Oh, ik ben toch wel blij dat dat achter de rug is. Zeg, wat doet hij je daar zo? We zijn... Hallo? Hey Remco. Huh? Hey, Marnik. Hey Delphin, thanks man. Echt, is goed uitgepakt. Thanks? Ja, hoezo thanks? Heb jij aan deze mafkees een wapen uitgeleend? En die mafkees? Ja. Wat is dit voor ons? Je gaat er niet aan die... Aan Perko iets uitlenen. Perko? Ja, kan toch niet? Het is Perko. Ach, maar ik ben er klaar mee. Yeah. Jongen, het is toch niet normaal? Oké. Okay. Sorry, Delphin. Marnik heeft echt iets tegen mij. Oh ja. Hey, maar super dank man. We hebben hem neergeknald en hij kwam terug. En hij doet nog wel een beetje vreemd. Hij weet niet zo goed wat hem is overkomen. Maar het gaat weer goed, dus hij ziet er weer normaal uit. Dus ik ben tevreden. Ik weet niet, jij Cindy? Ja, toch? Ja. Ja, nou, oké. Okay. In ieder geval, voordelig hè, voor iedereen. Het heeft wel 2 kogels gekost, maar dat maakt niet uit. Oké, jij had het ergens over. Ik was even in paniek en moest even aan mezelf, Jan denken. Dus vertel. Ja, ik had wat gevonden, zoals ik al zei. Maar ik durf eigenlijk niet zo heel goed alleen heen. En ik weet ook nog niet wat het is. Het is alleen wat ik zag heel kort. Dat is een altaar. Maar ik durf er niet zo goed heen. Dus misschien dat jullie mee willen komen. Altaar. Hey Cindy, dat kan het altaar van Umbris zijn. Dus ja. Dus,
Ja, ja, laat me zien waar het is. Ik ben, ben benieuwd. Ik, ja, zullen we erheen gaan nu? Of doe je een andere keer? Laten we er... Ja, het is al laat eigenlijk, hè? Oké, weet je wat? We maken even een afspraak. Dan bereiden we ons goed voor. Ik zou zeggen... volgende week of zo. Einde van de week. Ja, dan kom ik wel even langs. Ja, prima. Is er nog iets wat je me meer kunt vertellen? Die zegt dat het een beetje eng is. Moet ik iets beschermends dragen? Ja, er hangt een vreemd speertje daar zo. Meer weet ik eigenlijk ook niet. Ja, vreemd. Vreemd, oké. Okay. Maar zijn er scherpe punten of zo? Of mensen met wapens die daar omheen lopen of zo? Ik weet niet, maar... Nee hoor, niet dat ik weet. Oké. Okay. Nee, dan kan ik gewoon in mijn normale kleding komen. Dat scheelt weer, want het is hier best warm. Ja, precies. Nou ja, dan zien we je later wel weer. Sandy, ga je mee? Ja. Oké. Nou, doeg jongens. Ja, hey, dankjewel Delphine. Sandy? Ja? Dat moet toch het altaar wel zijn van Umbres, of niet? Ja, wat ze het in het boek vertelde. Ja, dat kan niet anders. Of het is die van Ladier.